Ronkende motoren, jaren ze langzaam maar zeker wat minder. De elektrische auto's gaan namelijk als gleunhiete broodjes over de toonbank. Ik kan wel zeggen dat het echt explosief is. En dat denken wij, en dat ben eigenlijk wel de feiten, maar de brandstofprijs te meiden werd er al meestal toch bewust worden van ja, wat betaal ik nou onder de pomp of wat betaal ik voor een kilowatt stroom. En dat jouwt een bepaald omslagpunt werd er over nou zorgen dat meestal de elektrische auto's keerpje en de benzine en diesel hierachter letten. Elektrisch rijden wordt al jaren terug de oerhiet onmoedigen en vooral de toenemende financiële voordelen hebben invloed op het keergedrag. De kans om volle minder kosten per maand te draaien had ik, maar het feit dat Zoe of elke elektrische auto met wegenbelastingvrij is. Een kilowattuur kost volle minder dan een liter benzine. Het is gewoon echt een win-win situatie, letterlijk. En als je ook zonnepanelen thuis hebt en dan kist het net alles kwijt en dan kist het weer in de auto doen. Olijs waar haar een auto variërt is intussen 75% elektrisch en 24% op fossiele brandstof. Daarna spelen zij in op de groter wordende vraag naar diezelfde elektrische auto's. En nu hebben we de kans om 100 te kepen. En inspelend op dit jaar weer die €2000 subsidiemogelijkheid, hebben we dat gewoon die gok waren. En die pakt dat nota heel goed uit. Hoeveel heb je nog over van die 100? Ik denk nog het zien.